Hey mensen, top dat jullie weer kijken. Welkom in mijn montagestudio. Ik ben even de video aan het monteren dat jullie nou gaan kijken. Vorige keer hebben jullie kunnen zien hoe we deze motor hierin gepast hadden. Daar lag eerst die Audi 5-cilinder in. Hebben we eruit gehaald. Een Opel 1700 turbo diesel erin. En dat was even spannend om te kijken of die zou passen. En nou, hij past eigenlijk best goed. Ik heb hem nog een beetje meer op zijn plek gelegd. Overal latjes ronder en zo om hem goed op hoogte te leggen. En nou gaan we hem vastzetten. Ja, kijk, die plaatjes die bouwde ik dan vast aan het motorblok. En daar las ik dan weer alles aan vast. Nou, ik ga de blokken eronder uithalen. Het motorblok hangt vast. Kijken of dat hij er niet uitvalt. We gaan even kijken hoe die vast zit. Daar heb ik een motorsteun gemaakt. Die gaat helemaal onder het blok door. Aan deze kant hebben we ook een steun. De originele steun heb ik een beetje vermaakt. En hier nog een steuntje. Daar moet nog een schoor in, maar voorlopig is het goed genoeg. Veel van jullie vroegen je af of dat ik alles uittekende. Nou, zo doe ik dat dus. Ik heb hier even een stoel neergezet om te kijken waar ik zelf wil gaan zitten. Dat wiel staat ongeveer waar dadelijk de vooras moet komen. Dus ik was even wat kijken en zo lijkt me dat wel een mooie afstand eigenlijk. Ja, zo passen de pedalen er nog tussen en zo. En ja, volgens mij ziet het er wel goed uit. Stuur, moet ik nog maken, zit er nog niet. Ja, het is bijna klaar. De wiel zit al op de goede plek en zo. Nou even buizen tussen lassen en zo. Alles aan elkaar bakken en dan komt het goed. Ja hoor. Fijne stoeltjes ook trouwens. Zo. Ondertussen zijn we weer een paar uur verder. En ja, dit was echt een boel denkwerk. Ik heb namelijk bepaald waar de stoel van de passagier moest komen. En ja, het andere voorwiel. Dat was verdomme moeilijk joh. Maar het is toch goed gekomen. Yes! Oké, nou ga ik alles aan elkaar lassen. Welkom in de buggy chassis plooierij. Hier plooien wij wel 1 chassis per uur. Ja, dat begint erop te lijken denk ik. Zo dadelijk maak ik serieus kans om in de fail compilation te komen. Ik ga even het frame richten. Hij staat daar op 2 pootjes. Daar zit hij vastgelast. En daar moet hij nog een beetje omlaag. Ik ben ook koorddanser geweest, zeg maar. Zo. Dat is best prima. Hier gaan we een nieuwe voorloophanger voor maken. Maar ik ga wel de onderdelen hiervan gebruiken. Onder andere de fusee-stukken, hier zo. Dat is het deel waar het wiel aan zit. En het eerste stukje van de draagarmen. En de rest ga ik zelf knutselen. Ik wil natuurlijk veel langere draagarmen, zodat we meer bodemvrijheid krijgen.
En dat die voorloophanger goed het terrein kan volgen, zodat de achteras mooi vlak op de grond kan blijven. Nou mensen, hier heb ik nog een tip voor jullie. Degenen die wel eens een keer zelf een stuurkogel of visékogel van een auto hebben gewisseld, die herkennen dit. En kijk, ik heb hier nou de moer afgehaald, maar deze die wil nog niet los. En dat komt omdat die bus die hier in het oog zit, die is namelijk konisch. Dus als je die aantrekt, dan gaat die muur vastzitten. Nou heb je natuurlijk allemaal speciale gereedschappen ervoor, van die vorken en zo. En dat is allemaal heel chic. Werkt perfect natuurlijk. Die heb ik niet. Dat heb ik ook niet nodig namelijk. Dat is nou mijn favoriete tool. Dan zou je natuurlijk op de schroefdraad kunnen slaan. En als je het ding gaat vervangen omdat die versleten is, dan maakt dat natuurlijk ook niks uit. Want dan ga je hem toch vervangen. Maar ik wil hem nou opnieuw gebruiken. Dus de truc is om niet op de schroefdraad te slaan, maar juist op het oog. En daardoor zal het oog een beetje vervormen. En dan valt hij er zo uit. Let maar op. Het kan best zijn dat er een redelijke tik voor nodig is. Hartstikke idee. Dus zo doe je dat. Kijk, dat is mooi. Nou hebben we twee losse kogels. Met een beetje materiaal waar we gelijk aan kunnen lassen. Deze passen aan het viséestuk. En hier kunnen we naar hartelust knutselen. Mooi! Eén kant is af. En nu deze kant nog. Helemaal hetzelfde werk, alleen in spiegelbeeld. Dat wordt een saaie video. Zal ik jullie nog even een tip leren. Let op. Harry Potter kan hier wat van leren. Ctrl-C, Ctrl-V. Nou, daar valt helemaal niks tegen. Genoeg bodemvrijheid in ieder geval. Alleen daarachter zit nog een balkje dat weggeslepen moet worden. Ja, ik had dus nog wat veerpoten over van een Ford Ka, waar ik de achterkant niet meer van nodig had.
Het is allemaal nog niet afgelast. En deze veerpootbrug is ook nog maar even tijdelijk. Maar ik wil toch eens even kijken of dit een beetje werkt zo. Woehoe! Het breekt in ieder geval nog niet af. Haha! Nou, daar viel al niks tegen. Hoewel ik wel denk dat die veerpootjes een beetje aan de lichte kant zijn. Maar voorlopig is het goed genoeg. Hey mensen, bedankt voor het kijken. En tot de volgende. Ah ja, en voor ik het vergeet. Ik post ook geregeld foto's op Instagram. En mijn Instagram, dat is MasterMilo82. En Diesel ziet een vlieg. Daarom is hij zo aan het piepen. Ik had hem even in zijn mand gestuurd. Want anders dan zit hij de hele tijd in het pad te lopen. Diesel.